het bos met het koninghert. En zijn lakij is Harry Haase. Soms als ze spul, meestal is het goed. Dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert en Harry Haase. Oh, jongens, heerlijk. Het is vakantie. Ik ben helemaal vrij. Oh, ik kan doen wat ik wil. Ah, heerlijk. Het is vakantie. Ik ben helemaal vrij. Ik kan doen wat ik wil. Zo, op. Oh, dat weer lekker. Waar zal ik Joet heen gaan? Wat voor spannende avonturen zal ik mij meidje? Wacht eens. Ik hel je koninghert op. Dan geven we erop uit. Koninghert. Ja. Waar zullen we heen gaan? Gezellig maar zien bij. Ja, wat voor spannends en moois geef je het aan? Tja. Wist je wat van moois ik dwan wil, Harry? Ja, nou? Wat? Let op. Tada! Ja. Zo. Zitten. Briltje op. Boek erbij. En dan zitten, lezen en uitresten. Maar dat is hartstikke saai. Oos gaan je mij naar het stroom. Ja, dan kun je daar zitten, lezen en luieren. Nee, Harry, ik zit je goed, ja. Geen doe maar. Ah, maar dat vind ik heel nog net gezellig. Nou, ga maar vlug luier dan. En dan willen jou denij, vast en zeker, wel wat spannends doen? Ja, voor zelfs. Als ik uitresten ben, hè. Ja. Joepie. Ja, leuk. Yes. Lekker, ja. Eens even zien. Nee, hier. Aha, daar is de bal. Precies wat ik neder ga. Hier zullen we mooie avonturen mee belipje. Ja. Zou de koning al kleerwijzen maar uitresten? Wat denk je hem? Ja, wel toch? Hoppakee. Daar gaat de bal. Pak hem, koninghert. Koninghert. Maar de Josjen werd de bal heen en vlijen is. Trog het uit de Ruud wat hij nog stier. Nou ja, dat komt al wel voort. Wat een avonturen. Kom mee, koninghert. Nee, Harry, ik zit hier heerlijk te zitten en te lezen en uit te reizen, hè? Ja. Nou, vooruit dan maar. Nog even dan, ja? Ja. Zo, nou, ga ik wel lang genoeg wachten. Wat zou de koning leuk vinden? Even zien, hier. Nee, hier. Nee, ik net. Aha! Een groot kleed. Oh, hier kunnen we geweldige avonturen mee belipje. Ik denk dat de koning al dat luierje nou wel heel saai begint te vinden. Dus, let op. Ik ben het akelige en verschrikkelijke spook. Ja. Het spook van het donkere bos is heel erg griezelig. Ja.
Ja, griezelig, ja. Wat een schrik. Wat een avontuur, hè, koning Hert. Wat zeist? Ik jedde die net. Ik zit hier heerlijk te zitten, te lezen en uit te resten, Harry. Nog heel tijd. Snotterage. Nou, vooruit dan maar. Nog heel even dan, ja? Ja. Ja, dat is echt leuk, ja. Ik meid je een grut en spannend kasteel. Ja, maar te zien. Ik hoeg net eerst minder boetenta, want hier is het echt hartstikke avontuurlijk. Tada! Oh, ik ben een ridder en daar is mijn kasteel. Oh, wat jij daar? Waar zit daar in mijn kasteel? Onvallen! Hoja! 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 Hak, hak, hak! Tjak, tjak, tjak! Hoja! Wat is dat toch heerlijk om hier te zitten, te lezen en u te resten. Maar nou, Harry jongen, ik ben er helemaal klaar voor. Kom maar op, ja, met die mooie, spannende avonturen van die. Harry, daar gaan we heen, jongen. Harry? Harry? Geef we nou wat spannends doen, jongen. Harry? Harry? Ja. Nee, eerst even lezen, luierje en uitresten. Wat wie dit een mooie en spannende dag. Welterusten. Nou ja, zus. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.